Improve an underexposed photo. Tijdens deze les gaan we een foto gebruiken die een beetje donker is. Open de Nature 2 foto. Als je een onderbelichte foto wilt verbeteren in Photoshop, klik en sleep de background layer over het New Layer icoontje om het te dupliceren. Klik op de Blend Mode drop-down pijl en selecteer Screen. De foto wordt lichter weergegeven. Het kan dat de foto er nu prima uitziet, maar als dat niet het geval is, kunt u nog een layer toevoegen. Klik en sleep de background copy layer over het New Layer icoontje om de kopie te dupliceren. Klik op het pijltje naast de opacity balk en sleep de slider naar links om de ondoorzichtigheid van de bovenste laag te wijzigen totdat u tevreden bent met uw afbeelding.